Voordat heer Diederik van der Nevelhorst vertrok om te gaan vechten in de derde kruistocht, trouwde hij zijn mooie vrouw Fredegonde voor de tweede keer. Hij liet haar zweren hem trouw te blijven tot in de dood. Ach lief, zei ze, mocht ik mijn woord breken, dan mag jij als schim terugkeren om mij te halen. En ondertussen bekeek ze de prachtige ring aan haar vinger. Na 2 jaar was Diederik echter vergeten. Toen dan ook het bericht kwam van dat hij gesneuveld was, was ze niet echt verdrietig. Nee, ze was weer vrij. En ze besloot om een toernooi te organiseren met zichzelf de vrouwen van de Nevelhorst als inzet. Van heinde en ver kwamen de ridders en de strijd begon. Aan het einde van de middag klonk de zegenbazuin van haar favorieten. Fredegonde stond al op toen er nog een ridder werd aangekondigd. Zonder te groeten stormde een in goud gepantserde ridder richting de overwinnaar. En klapbats! Met 1 stoot werd haar favoriet uit het zadel gelicht. Zijn tegenstander stortte zich op hem en met 1 stoot doorboorde hij met zijn zwaard zijn hart. Toen naderde de vreemde ridder Fredegonde en eiste haar ring. Ze was lijkbleek, stond op en de ringen werden gewisseld. Die avond, tijdens het bruiloftsmaal, hield de ridder zijn helm op. Wie ben je? Vroeg Fredegonde met bevende stem. Om middernacht zult ge weten wie ik ben. En ondanks de goede muziek, het heerlijke eten, bleef de stemming bedrukt. Stil zat Fredegonde naast haar echtgenoot. En toen sloeg de klok 12 keer. En op de laatste slag verlichtte een bliksemflits de zaal en kraakte de donder door de lucht. De ridder ging staan en opende langzaam zijn vizier. En een akelig doodshoofd grijnsde de gasten na. Ik ben Diederik van de Nevelhorst en ik ben hier om een eed te vervullen. Er klonk een knappend geluid toen hij Fredegonde in zijn armen nam. En onhoorbaar dansten ze in het rond. De vloer spleet open en het griezelige stel verdween in een gapende diepte. Gillend ontvluchten de gasten de zaal. En sinds die tijd is de burcht verlaten. Maar nog elke nacht, om 12 uur jammert door de bouwvallen van het verlaten slot een vrouw en rijdt er rond de ruïne een geharnaste ridder.